Door de warmte is het werkje joet. Het heetste werkplak is waarschijnlijk in de Grientekos. Verder jouwen de kei minder molken door de warmte. Bregen worden maar wetter onderspuiten om steuringsvoor te komen. Winkels gaan sneun betieder iepen. De politie had een tweede verdachte oppakt voor de oerval op een wemboord in Snits. Het gaat om een 40-jarige man uit Snits. Goed 2 weken waar de eerste verdachte, een 24-jarige Snitser, aanhouden. De 2 zonen begin juni een vrouw oervallen hebben en mishandelen op haar wemboord onder zelfhelpwij. Er wordt werken om een automatische spraakherkenning in het Friesk. Door de Radboud Universiteit, de Frieske Academie en Omroep Friesland. Onderzoekers zullen ze aan 200 uur radio uitschreeuwen. De bedoeling is dat met dit systeem oude audiofragmenten heel makkelijk waarom te vinden binnen. Jan Eggers is verstoorn, van jortje 96 en 2004 burgemeester van Dontemadiel. Hij wie burgemeester doet Marianne Vaatstra van Moordewier. Hij maakt indruk met zijn optreden bij de Stille Tocht. Jan Eggers is 72 jaar geworden. Joen en vannacht komen ze op enkele tongenbuien. Het kwam aan naar 18 graden. Morgen wordt het een beetje minder warm als joet, zo'n 20 graden.